Om hele speciale momenten te herdenken. Om te hebben over een nacht die heel speciaal is. Een van de hemelse wonderen van Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ik heb het uiteraard over de Miraj Sharif. Maar voordat ik daarover zal beginnen, over de Hemelreis, wil ik jullie graag vertellen over de voortreffelijkheid van de Durood Sharif. Nou, het is vermeld dat de heilige profeet sallallahu alayhi wa sallam heeft gezegd dat degene die uit liefde voor mij 3 keer in de dag en 3 keer in de avond salat reciteert op mij, Allah Azza wa Jal zal zijn zondes van die dag en die nacht vergeven. Nou, laten we voordat we verder gaan met mijn toespraak gezamenlijk Durood Sharif reciteren. Dus lees u met me mee. As-salatu was-salamu alayka ya Rasulallah wa ala alika wa ashabika ya Habiballah. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله نويت سنة الاعتكاف. Nou, we zullen het dus inshallah vandaag hebben over Miraj Sharif, over de Hemelreis. Hoe het begon, hoe het plaatsvond en allemaal wat erbij kwam kijken. En ook wat er na de Miraj Sharif gebeurde. Dus toen de profeet sallallahu alayhi wa sallam terugkeerde naar Makkah, wat was er toen gebeurd? Dus inshallah zullen we het daarover hebben. Maar eerst over de naam. Een andere naam voor Miraj is Isra. En dat betekent om iemand op een avondreis mee te nemen. En die naam komt vanuit de heilige Koran. In Surah Banu Israël vers 1 waarin Allah subhanahu wa ta'ala vermeldt: A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi layla. Vrije vertaling hiervan is: verheven is hij die zijn dienaar op reis nam in de nacht. En een grote hoeveelheid sahaba radiyallahu anhum hebben deze wonder overgeleverd van Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. En het aantal is allemaal vermeld in verschillende hadithboeken, in verschillende sira-boeken, verschillende biografieboeken. Maar Alana Zarqani rahmatullah ta'ala heeft zelf 45 sahaba-ikram vermeld die deze wonder hebben overgeleverd van Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nou, wanneer vond Miraj Sharif nou plaats? Wat was de exacte datum? Nou, hier zijn dus veel meningsverschillen over. Verschillende geleerden hebben verschillende opinies hierover. Maar waar iedereen eigenlijk wel mee eens is dat het ten eerste plaatsvond na de openbaring van de Koran. Dus toen wahi begon neer te dalen op de profeet sallallahu alayhi wa sallam in Makkah. En voordat hij migreerde naar Medina. Dus intussen die periode vond het ergens plaats. Nou, Ibn Qutayba, imam Rafi en imam Nawawi hebben gezegd dat Miraj dus plaatsvond in de islamitische maand van Rajab. En vele mensen geloven, en Alama Zarqani heeft het ook gezegd, dat het waarschijnlijk op de 27e van Rajab is. Dus vandaar dat het vaak wordt gevierd en wordt herdacht op de 27e van Rajab. Nou, hoe vaak en hoe eigenlijk vond Miraj Sharif plaats? Nou, de meerderheid van de geleerden geloven dat Miraj plaatsvond ten eerste met lichaam en ziel in een staat van bewustzijn. Dus het was geen droom. Dus niet dat het in een droom plaatsvond of alleen met de ziel plaatsvond. Nee, we geloven dat het met lichaam en ziel plaatsvond in een staat van bewustzijn. En dat het ook alleen maar slechts 1 keer plaatsvond. En dit is het geloof van de meerderheid van de Sahaba, meerderheid van de Tabi'in. En de Tabi'in zijn die mensen die met de Sahaba hebben ontmoet, met hen hebben gestudeerd. Meerderheid van de Fuqaha, dat zijn de jurisprudenten, de mensen die over fiqh gaan. En de meerderheid van de muhaddithin, de geleerden van hadith en de Sufia. Dus dit is de meerderheid van het geloof. Dus ten eerste nogmaals, dat het plaatsvond met lichaam en ziel in een staat van bewustzijn. En dat het slechts 1 keer plaatsvond. Nou, helaas zijn er mensen die zeggen van nee, Miraj was niet fysiek, vond niet fysiek plaats, was in een droom, terwijl de profeet niet bewust was. Nou, de geleerden hebben gezegd dat de persoon die dit gelooft, een afgedwaalde is. Het is niet toegestaan om te geloven dat Miraj alleen met de ziel plaatsvond, dus als een droom. Wij geloven nogmaals, correcte geloof van de Ahle Sunnah, is dat het plaatsvond met lichaam en ziel. In een staat van bewustzijn. Sallu ala al-Habib. Nou dan een korte beschrijving over Miraj. Wat is Miraj precies? Hoe begon het eigenlijk allemaal? En
Waar gingen ze allemaal? Waar ging de profeet sallallahu alayhi wa sallam allemaal naartoe? Nou, op de nacht van Miraj werd het dak van de profeets huis geopend. En Hazrat Jibril alayhi salam daalde neer met anderen. Nou, ze namen hem mee naar de haram van de Kaaba. Vervolgens spleten ze zijn borstkas open, hadden ze zijn hart gewassen met zamzamwater en goten zij wijsheid en iman van een schaal erin. En nadat dit allemaal was gedaan, werd vervolgens alles gerestaureerd naar zijn originele staat. Dus uiteindelijk werd de borstkas dus weer dichtgemaakt na al de voorgaande handelingen werden verricht. Nou, vervolgens werd er gereisd vanaf Makkah al-Mukarrama naar Jeruzalem, Beit al-Muqaddas. En hoe werd dit gedaan in één nacht? Want zoals we weten is het best wel een grote afstand. Van wat we nu Saudi-Arabië noemen en Jeruzalem. Dus hoe is die afstand zo snel afgelegd in één nacht? Want de afstand werd afgelegd met een vervoersmiddel en de naam ervan is Burak. Nou, de Burak, dan is vervolgens de vraag, oké, je hebt een vervoersmiddel genoemd, dat is oké. Maar hoe snel was dit vervoersmiddel dan dat hij in één nacht van Makkah al-Mukarrama naar Jeruzalem ging? Oké, als je voor je uitkijkt normaal gesproken, heb je een horizon. Zeg maar een punt tot waar je kan zien en niet veel verder. Nou, het is gezegd dat de Burak zo snel was dat hij constant aan het einde van de horizon was. Dus dat is hoe snel hij was en dat verklaart dan ook hoe binnen één nacht van Makkah al-Mukarrama naar het Beit al-Muqaddas, Jeruzalem, werd gereisd. Maar waren alle andere ongeveer 124.000 profeten ook aanwezig. En de profeet sallallahu alayhi wa sallam leidde een gebed van 2 nafil rakat met alle aanwezige profeten. Vandaar ook de titel Imam al-Anbiya, imam van de profeten. Sallu ala al-Habib sallallahu alayhi wa sallam. Nou, na vertrek dus plaatste Hazrat Jibril alayhi salam 2 pommen voor de profeet sallallahu alayhi wa sallam. 1 pom bevatte alcohol, de andere pom bevatte melk. Nou, de profeet sallallahu alayhi wa sallam koos de pom met melk. Waarop Hazrat Jibril alayhi salam tegen hem zei: u heeft fitrat gekozen, u heeft de ware aard gekozen. Had u alcohol gekozen, zou u umma afdwalen en u aapje umma gumra ojasi. Nou, vervolgens begon de echte hemelreis. Dus dat ze naar de hemel gingen. Nou, wie werd allemaal ontmoet tijdens de hemelreis? Nou, Hazrat Jibril alayhi salam nam de profeet sallallahu alayhi wa sallam eerst mee naar de eerste hemel, waar hij Hazrat Adam alayhi salam. Vervolgens gingen ze naar de tweede hemel, waar Hazrat Yahya en Hazrat Isa alayhi salam werden ontmoet. En daar had hij hen ook kort gesproken. Overigens Hazrat Yahya alayhi salam en Hazrat Isa alayhi salam zijn neven van elkaar. Op de derde hemel werd Hazrat Yusuf alayhi salam ontmoet. Hazrat Yusuf is die nabi die bekend staat om zijn schoonheid. Maar ook zijn schoonheid kan niet vergeleken worden met de schoonheid van Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Op de vierde hemel werd Hazrat Idris alayhi salam. Op de vijfde hemel Hazrat Harun alayhi salam. Op de zesde hemel Hazrat Musa alayhi salam. En op de zevende hemel werd Hazrat Ibrahim Khalilullah alayhi salam ontmoet. En hij rustte met zijn rug tegen Beit al-Ma'mur, waarin 70.000 engelen aanwezig waren. Nou, iedere profeet die onze nabi alayhi salatu wassalam had ontmoet, groette hem met welkom o voortreffelijke profeet. En uiteindelijk had de profeet dus Jannah gezien. En uiteindelijk kwamen ze aan bij Sidratul Muntaha. Hazrat Jibril alayhi salam gaf aan dat dit het punt is waar hij niet verder kwam. En uiteindelijk ging de profeet dus naar de hoogste arsh en verder. En uiteindelijk had hij Allah subhanahu wa ta'ala ontmoet. En het geloof van de meerderheid van de Sahaba en van de Ahlul Sunnah is dat de profeet sallallahu alayhi wa sallam met zijn fysieke ogen Allah subhanahu wa ta'ala heeft gezien. Nou, Allah sprak zijn geliefde sallallahu alayhi wa sallam. En zijn geliefde sallallahu alayhi wa sallam sprak tot hem subhanahu wa ta'ala. Nou, wat zeiden ze? Wat voor sfeer was het? En niemand kan dit beschrijven. Maar Allah subhanahu wa ta'ala beschrijft het zelf in de Koran in Surah al-Najm vers 10. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فأوحى إلى عبده ما أوحى. Nu openbaarde hij aan zijn dienaar wat hij openbaarde. Sallu ala al-Habib. Nou, we hebben het dus zojuist gehad over hoe Miraj in eerste instantie plaatsvond. Dus wat waren de beginstappen? Nou, eerst wat gebeurde, dat Jibril alayhi salam kwam de profeet ophalen, de borstkas werd opengespleten, hij werd voorbereid, hart werd met zamzamwater gewassen, gereisd naar Beit al-Muqaddas, vervolgens de 7 hemelen bezocht en uiteindelijk heeft hij Allah subhanahu wa ta'ala ontmoet. Nou, de profeet kreeg vele cadeaus en veel dua's, maar
een aantal speciale cadeaus kregen van Allah subhanahu wa ta'ala. En dat zijn 3. Nou, het eerste is de laatste ayat van Surat al-Baqarah. Dus de laatste paar versen van Surat al-Baqarah. Het tweede is het goede nieuws van Jannah voor iedereen van zijn umma die geen shirk begaat. Dus iedereen van zijn umma die geen partners associeert met Allah subhanahu wa ta'ala. Nou, we weten dat uiteindelijk wij bidden niet meer 50 keer per dag, wij bidden 5 keer per dag. En hoe dit tot stand is gekomen is dat Hazrat Musa alayhi salam vertelde aan de profeet sallallahu alayhi wa sallam van 50 gebeden zijn te veel voor de mensen van uw umma. Het moet verminderd worden. Dus de heilige profeet sallallahu alayhi wa sallam ging een aantal keren heen en terug naar Allah subhanahu wa ta'ala. En uiteindelijk werd het aantal gebeden verminderd van 50 tot 5. En dit zijn de 5 gebeden die wij tot de dag van vandaag nog steeds bidden. Dus nogmaals, 3 cadeaus. Het eerste cadeau waren de laatste ayat van Surat al-Baqarah. Het tweede, het goede nieuws van Jannah voor iedere ummati die geen shirk begaat, dus die geen partners associeert met Allah subhanahu wa ta'ala. En de laatste waren 50 die uiteindelijk 5 gebeden per dag werden. Nou, wat gebeurde er na de Mi'raj? Nou, we weten dus dat Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam eigenlijk door een intensieve reis ging door de hemelen en de teken van Allah subhanahu wa ta'ala had gezien, van Allah subhanahu wa ta'ala zijn macht had gezien. Nou, uiteindelijk keerde hij terug naar Beit al-Muqaddas in Jeruzalem. En uiteindelijk moest hij terug naar Makkatul Mukarrama. En hoe is hij dan teruggegaan? Nou, eigenlijk op dezelfde manier hoe hij was gekomen, op de Buraq. Dus uiteindelijk vanuit Beit al-Muqaddas terug naar Makkatul Mukarrama op de Buraq. En toen hij aankwam, bleek dus dat de tijd nauwelijks was verstreken. Al die dingen die ik heb vermeld, in wezen als je erover nadenkt, je zou denken het heeft zo lang geduurd, zoveel tijd is verstreken. Maar dit was in een andere realiteit. En uiteindelijk teruggekomen op aarde zagen we dat, terwijl de profeet aanwezig was van de wereld, dat tijd nauwelijks was verstreken. Subhanallah. Nou, de volgende ochtend vertelde de profeet sallallahu alayhi wa sallam alles wat hij had gezien, alles wat hij had meegemaakt aan de Quraysh. De Quraysh is zijn stam, dat was een Arabische stam. En ze hadden allemaal een gemeenschappelijke voorvader, eenzelfde voorvader. En hij vertelde dus aan zijn stam over alles wat hij had meegemaakt, deze hemelreis die plaatsvond. En de mensen geloofden niet. Ze zeiden, je bent de leugenaar, maar dat wel. Nou, een aantal leiders van de Quraysh, die waren wel geweest, die waren wel geweest naar Beit al-Muqaddas, die waren wel naar Jeruzalem geweest. Zij begonnen gedetailleerde vragen te stellen aan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Hele specifieke dingen over architectuur. Van hoe dat gebouw, hoe zag dat eruit, hoe zag die deur eruit, hoe zag dit eruit, hoe zag dat eruit. En op dat moment had Allah subhanahu wa ta'ala Beit al-Muqaddas geplaatst voor Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dus iedere vraag die werd gesteld, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zag met zijn gezegende ogen, zag hij Beit al-Muqaddas. En op dat moment kon hij iedere vraag beantwoorden die aan hem werd gesteld. En de mensen wisten, hij is niet eerder geweest. De mensen wisten wel waar de profeet naartoe is geweest, overal waar hij is gegaan, etc. Maar ze wisten, hij is niet aan Beit al-Muqaddas eerder geweest. Dus dit was een evenement, een gebeurtenis dat hen zeker verbaasde. Van, we weten hij is niet eerder geweest, maar toch kan hij dit ons allemaal vertellen. En dat gaf dus aan inderdaad dat hij een profeet van Allah was en dat hij inderdaad dat hij waar was in alles wat hij zei. Er waren dus verschillende vervoersmiddelen tijdens de hemelreis, zoals eerder ook vermeld. Nou, imam Ali zegt in zijn tafsir dat er 5 middelen van transport waren tijdens de hemelreis. Nou, de eerste had ik al benoemd, de Buraq. En die had hem gebracht van Makkatul Mukarrama naar Beit al-Muqaddas in Jeruzalem. Vervolgens de treden van Noor, die van Beit al-Muqaddas in Jeruzalem naar de eerste hemel ging. Derde, de vleugels van engelen, die Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam van de eerste tot de 7e hemel bracht. En vervolgens de vleugels van Hazrat Jibreel alayhi salam, de vierde, die hem van de 7e hemel tot aan Sidratul Muntaha bracht. En de vijfde, Rafraf, die Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam van Sidratul Muntaha tot Qaba Qawsayn brachten. En Rafraf is een hemelse tapijt die Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dus transporteerde van Sidratul Muntaha, het punt waar Jibreel alayhi salam niet verder kon, tot aan Qaba Qawsayn. En dat is de nabijheid tot Allah subhanahu wa ta'ala. En van Beit al-Muqaddas tot Qaba Qawsayn hebben we dus ook gehoord dat de profeet sallallahu alayhi wa sallam op een aantal plekken was gestopt. En in totaal zijn dit 10 plekken. Nou, de eerste 7 zijn de eerste 7 hemelen waar we het zojuist ook over hebben gehad, dus dat zijn 7. De 8e Sidratul Muntaha, de 9e Mastawa en de 10e Arsh Azim. Nou, dit is dus eigenlijk
kort over alles wat plaatsvond tijdens de Miraj, van begin tot eind. Dus we hebben geleerd, de profeet ging vanuit Makkah naar Beitul Muqaddas, van Beitul Muqaddas ging hij naar de 7 hemelen, van de 7 hemelen ging hij Allah subhanahu wa ta'ala ontmoeten, heeft hij hem subhanahu wa ta'ala gezien, gesproken. Uiteindelijk kwam hij terug en hij had een aantal cadeaus gekregen. Wat waren de cadeaus? Het eerste cadeau was de laatste ayat van Surah Al-Baqarah. Het tweede cadeau was het goede nieuws van Jannah voor iedere ummat die geen shirk begaat. Derde goede nieuws, derde cadeau, was 50 gebeden die uiteindelijk werden verminderd tot 50 gebeden per dag. Dit zijn dus drie cadeaus die werden meegegeven. En vandaar dat het eigenlijk belangrijk is dat we lezen over evenementen, grote gebeurtenissen die plaatsvonden in islam, zodat we snappen waar we vandaan komen en waarom we dingen herdenken. Overal zit een reden achter. En we hebben dus gehoord van bijvoorbeeld vandaag dat dit de nacht is waarop dan de namaaz zwart werd op de moslims. Dit is dus een hele speciale gebeurtenis. Waarom? Is het gebed is een van de 5 zuilen. Dus een van de grootste dingen in islam, namelijk het gebed, werd vervolgens verplicht voor de moslims in de nacht van Miraj. En vandaar dat het belangrijk is nogmaals dat we lezen over het leven van de profeet sallallahu alayhi wa sallam. Dat we lezen wat zo bijzonder is hieraan. Voornamelijk zodat we een liefde kunnen ontwikkelen voor de profeet sallallahu alayhi wa sallam. En uiteraard het allerbelangrijkste dat we ook liefde ontwikkelen voor Allah subhanahu wa ta'ala en de dien. Nou inshallah in de volgende bayaan die hierna komt in Utu zullen jullie wat meer horen over bepaalde gebeurtenissen die plaatsvonden tijdens de Miraj. Hele specifieke gebeurtenissen, dus blijf zeker zitten om dat aan te horen inshallah. En mogen Allah subhanahu wa ta'ala ons de tawfiq geven om meer te lezen over de profeet sallallahu alayhi wa sallam. Om meer te lezen over islam en om vervolgens een liefde te ontwikkelen voor ons geloof, voor Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. En om liefde te ontwikkelen voor Allah subhanahu wa ta'ala. Amin bijahi nabi al-amin sallallahu alayhi wa sallam.